In deze video laat ik je zien hoe ik dit schilderij heb gemaakt met behulp van de Cricut Joy machine. Dit kun je ook doen met andere Cricut machines. We gaan naar de Design Space. Daar laat ik je zien hoe het werkt om dit soort dingen te maken en hoe je gebruik kan maken van zo min mogelijk vinyl. Ga je mee? Hallo allemaal, ik ben Bianca van Be Creatief. Heel fijn dat je weer kijkt naar een video van mij. Vergeet niet te klikken op like hieronder deze video. En je kan je ook abonneren op mijn kanaal, wat heel fijn zou zijn, want we gaan nog veel meer doen met dit kleine apparaatje. Er zijn zoveel mogelijkheden en die wil ik je allemaal gaan laten zien op mijn kanaal. Je hebt daarvoor nodig een canvas. Ik gebruik een witte, maar er bestaan ook zwarte die gelijk al zwart zijn. Deze gaan we zo meteen namelijk eerst zwart maken. Transfer tape, ik gebruik Bouklon. De pijlhaak. De schraper. Smart vinyl permanent. Maakt niet zo uit welke kleur je gebruikt. Een soort sponsje, het kan ook zo'n make-up sponsje zijn die je koopt om straks te gaan deppen. In mijn geval zwarte verf. Een kwast. En dan de kleurtjes die je kiest voor de lucht. Ik kies een beetje voor geel, oranje kleuren. Een beetje goud. Zodat het een beetje een avondzon bij mij gaat worden. Als eerste ga je de canvas zwart maken. Om het silhouet te maken ga ik naar nieuw project. Afbeeldingen en ik wil graag iets met een boom. Dan tik ik hier boom in en dan ga ik op zoek naar een leuke boom. Deze bijvoorbeeld. Die voeg ik toe aan de canvas. Nou, ik ga hem draaien, omdat ik op die manier een grotere boom kan printen en minder van mijn smart vinyl versnij. Aan deze kant kun je kijken naar de centimeters en hier kun je kijken naar de centimeters. Ik weet dat deze centimeters niet boven de 11,5 ongeveer uit mogen komen. Ik zou eventueel de kleur kunnen veranderen van de boom. Als je op het slotje klikt, dan kun je ook al meer bij. Je ziet hier dat er twee dingen zijn. De basissnede die je niet ziet en nog een basissnede. Als ik er eentje aanklik, kan ik hier de kleur veranderen. Hoeft niet per se, maar kan. Dan wil ik ook nog... Ik vind een olifant wel leuk. Tik je hier in de zoekbalk olifant. Je kan ook leeuw tikken. Giraf. Ja. Het is maar net wat jij graag wilt. Ik vind... Nee. Deze olifant wel leuk. Die ga ik iets kleiner maken. Oh, ik heb er 2 aangeklikt nu. Deze even verwijderen. Dat deed ik een beetje snel, maar ik klikte in elk geval hier aan de zijkant op de olifant. En vervolgens selecteerde die ene olifant. Kijk, als ik hierop klik, dan selecteert hij de boom. Als ik hierop klik, selecteert hij de olifant. En dan kun je hem dus verwijderen. En net had ik er 2 per ongeluk ingevoegd. En dan kun je die ene dus nog verwijderen. Ook deze ga ik even draaien. Dit omdat ik hem dan zo meteen als ik ga printen een beetje onder de boom kan zetten. En daardoor versnij ik minder. Want je wil natuurlijk zo min mogelijk vinyl weggooien.
Dus probeer het een beetje in elkaar te zetten. Dat hoeft hier nog niet, in principe, maar ik doe het vaak al wel. Ik vind het wel leuk als er nog wat vogels bij zitten. Je ziet dat je in het Nederlands kunt tikken gewoon. En dat er dan allerlei vogels verschijnen. Heel veel verschillende vogels. Ik vind zelf deze erg mooi om in mijn canvas te zetten. Ik maak hem even zwart. Ik maak hem even klein. Hij is nu geselecteerd. En ik wil er graag nog eentje bij hebben. Als je dan op je toetsenbord op de Ctrl ingedrukt houdt en je drukt op de D, dan dupliceert hij de vogel, zoals je ziet. Dan heb je er ineens 2. Nou, ik vind het wel leuk om nog een derde te hebben. Zo. Dan is het ook wel leuk als er een beetje gras aan de onderkant van mijn canvas zit. Tot nu toe, qua maat, kom ik echt nog wel 15, want mijn canvas is 25 bij 25 centimeter. Dus kom ik nog wel uit. Ik ga even op zoek naar gras. Soms dan pakt hij hem niet even en dan ga ik even heen en weer en dan doet hij het wel. Je moet even goed opletten. Kijk, zoals hier staat erbij dat je ervoor moet betalen. Maar er zijn genoeg stukjes gas te vinden die gratis zijn. Ik vind deze wel leuk, want die is een beetje smal. Hij is nu heel erg groot. Dan kan ik hier onderin, zit een balk. Kan ik met de balk opzij om hem kleiner te maken. Wat ik ook kan doen, is het gras aanklikken en hierboven de maat intikken die ik wil hebben. De canvas is 25, dus ik doe hem op 26. En ik wil hem graag een klein stukje even van het slotje afhalen als het niet werkt. Een klein beetje smaller hebben. En ook deze draai ik. Want 25 centimeter is veel te breed voor de Joy. Maar als je dan je productje draait, kun je het wel zo groot uitdraaien. Zo. Ik maak het gras ook nog even zwart. Vind ik wel, staat gelijk zwart. Hierbovenin kan ik drukken op opslaan. En kan ik mijn project een naam geven. En hem vervolgens opslaan. Vervolgens klik je op maak het. Als je alles erin hebt gezet wat je wil hebben. Nou, het is zonder mat. En nu kan ik het hier nog zorgen dat ik het heen en weer haal of verander. Zodat ik zo min mogelijk vinyl, want nu zitten hieronder allemaal losse dingetjes. En eigenlijk wil ik dat niet. Ik wil zo min mogelijk van mijn vinyl opsnijden en weggooien. Dus ik ga het allemaal zo plaatsen. Kijk, een beetje in elkaar. Zodat ik het nog wel los kan knippen van elkaar. Even kijken of deze er nog tussen past. Kijk, net was dit helemaal gebruikt. En nu ik het een beetje in elkaar heb geschoven, zie je dat ik veel minder van mijn vinyl gebruik. En dat is natuurlijk wat we willen. Zo zuinig mogelijk omgaan met vinyl en kleine stukjes ook nog bewaren. Je ziet hier een 1 staan, want ik moet hem in tweeën gaan snijden. Nou, dan klik je in principe op verder gaan. Aangezien mijn computer niet verbonden staat met de Joy, ga ik hem via mijn telefoon even uitdraaien. Je kiest voor maak het zonder mat. En ik heb hem nog iets smaller gemaakt, zodat het gras er eigenlijk ook nog bij past. Vind ik wel zo handig.
Dan zou ik zo'n lang stuk over. Zo. We gaan hem even draaien. Omdat het dan beter in elkaar past. Zo, de vogeltjes er nog in. Je ziet dat je ook, ik vind hier dat ik het beter zie dan op de computer. Kijk, nou zit het netjes in elkaar. En ik ga eigenlijk ervoor kiezen om het gras boven te zetten. Omdat dan mijn finiel aan de linkerkant, want daar snijdt hij meestal, wat netter bij elkaar blijft. Zo. Even kijken, goed kijken, want nu zie je dat de olifant de boom raakt. Dat wil je niet hebben, dat ze elkaar raken. Ja, even daar. Het duurt even, het goed zetten. Zo, de olifant en de vogel kan hier nog wel tussen. Zo. Nog even een check. Het gras raakt net de rest niet, dus dat is mooi. En dan kunnen we op verder gaan klikken. Gaan we weer verbinden met de Joy. En we hebben Smart Vinyl Permanent, dus die kiezen we aan. Je doet het goud of het zilver naar boven. En dan gaat de machine meten of dat hij een lang genoeg stuk heeft om op te snijden. En daarvoor is het ook belangrijk dat je niks achter de Joy hebt staan, zodat het niet ergens tegenaan komt. Nu kun je in de app weer op start gaan drukken. Het standaardmatch is geladen en het enige wat we nu nog moeten doen is op start drukken. Zo, de machine heeft hem net even gesneden. Dat kon ik dit keer helaas even niet filmen. Maar je ziet dat hij er heel mooi op staat. En nu gaan we hem wieden. Daarvoor moeten we hem eerst afknippen. En ik ga deze keer zo knippen. En dan langs het gras af. Zodat mijn vinyl zo lang mogelijk blijft hieronder aan de onderkant. Het canvas is inmiddels droog. Dus we gaan dit erop plakken. Dat kan met transfer tape, maar volgens mij kan ik het ook gewoon eraf halen als stickers. En erop plakken. Alles zit erop. Ik heb het nog even met de schraper goed vastgemaakt. Het ziet er eigenlijk zo ook al leuk uit, vind ik zelf. Ik ga overal wat verfspettetjes plaatsen en daarna gaan we aan de slag. Ik heb besloten om er ook nog wat wit bij te doen, zodat het wat lichter maakt. Even kijken of ik nog wat wit heb. Oh, ja, nog wit. En vervolgens ga je teppen. Om er nog een beetje shining touch aan te geven en een beetje, ik denk dat ik die er toch tussenuit haal, ga ik deze er ook nog tussendoor doen. Nou, volgens mij ziet hij er zo aardig uit. Ik vind het wel leuk.
Dan gaan we even zorgen dat hij droog wordt. Zo, dan gaan we als laatste het Smart Vinyl eraf halen. Het is altijd het handigste om zoveel mogelijk plat weg te trekken. Mochten er stukjes weggegaan zijn of mislukt zijn, dan kun je met een kleine kwast dat nog even bijwerken. En volgens mij hebben we zo een schitterend resultaat van een leuk schilderij, wat we zo op kunnen hangen. Met een beetje hulp van de Cricut. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Klik even op like. Dankjewel. En wie weet zie ik je volgende week weer terug. Tot ziens!